Zolang ze het zie leuk vinden en ik heb succes met mijn liedjes, blijf ik het nog wel een tijdje doen. Maar ik ga niet wie vader Abraham met een lange baard nog op het podium stond. Weer goed bewegen! Ga er niet naar huis. Vind ik geen zoet toes. Hij is het dan die draait. Hey Lanneke! Hij wil de kachel opgemaakt. Hey Lanneke! Ik drink als nog een paar. Filter die nog. Oh ja, ik drink als nog een paar. Oh ja. Ik drink als nog een paar. Voor tot ik nou hoes toe gaan. Ik heb er wel goed op de kraan. Ik wil nog één hit scoren. 3, 4, 5, 6. Daar zijn we nu mee bezig. Genau zo te gaan. Ja, dat is een oude moet zeggen. Als ze mij dit zo tot het dan niet meer zou kunnen doen, tot ik krank was, weet ik wel, half jaar, en dan was Frans weer. Dan was ik boven misschien. Dan was de over. Leef nu, hij is terug. Frans, Dennis, Pietje, een keer. Bewegen! Kom op mensen, klappen die handen! En hoe is het feestje? En we gaan meteen naar huis. En wie moet je vandaag doen? Ik ben nu weer gemunt geweest, opening. Ja. Nu hij, dadelijk tongeren, riems en laadhakken. Fijn hè? Ja. Dat we weer maken, dat we weer kennen. Dat is gelukkig, man. Dat we En weer dan zal ik kennen. gewoon weer. Maar ja, we hebben alles met. En, heb je zin erin? Ja. Ja. En je moet niet rusten of niet. Nee, we kunnen even zo aan de gang. Omdat ik artiest ben, ja, moet ik me gewoon een beetje ernaar houden om een leven leuke artiest te zien. En het even liet zien dat dat van de lui helpt. Met een paar zag dat hij jong zag, ik leerde eerder eenvoud zeert de mens, zegt hij. Als hij eenvoudig bleef, dan zeert hij dat. Want dan gewoon de lui van de gouden, zegt hij altijd. En dat heb ik altijd gewoon onthouden. Terug in Brein. Heb je nog een verzoekje? Wie van u kent een nieuwe liedje van me? Huur. Langzaam gaan. En een hond. Veel met prachtige zin gehad. We woonden op de Grote Gracht en Beppie die woonde neven ons. De Beppie die was buurmeid geweest. En ik kwam al die harmonieën kwamen over de Grote Gracht. En dan had ik 2 stekjes thuis. En dan zei mijn mam, Michel, hoe is die jong, hoe is Frans? Oh, ik ga maar naar Frieters, zei hij tegen mijn mam. Dat is allemaal met de koninklijke harmonie. En dan liep ik achter die harmonie met stekjes. Op mijn bad, op mijn been. En dan liep ik langs die harmonie. Zo naar Friethof. Ja, ik had gehad met muziek. De doelstelling was het thermometer, de luchtmaatkapel gewoon. En uiteindelijk ben ik gestrand. En toen ben ik dan op de andere kant toch in de muziekwereld terechtgekomen. Hey, kameraad! Hey Fransel, en jong. How are you? Goed. We moeten even voor dat nu nummer van mij hebben. Ja, ja. En we moeten nog even dat, wat is de zonde in vriend even, de tekst een beetje even doornemen. Kunnen we dat niet veranderen? Misschien voor een farmig daar nog gaat, of niet? Och ja, ik tolereer dich, laat ik zo zeggen. Ja. Nee, we is wel langer Die krijgt vol zalen. Kom ik, gewoon weer ik, ja. Wat is de zonde die vriend? Zullen we gaan? Ja, doe je play.
Mag ik beginnen? Als een dag niet zo geest wil. Ik kom met de hoes in een hoes boeroses, begrijp je? En ik kan zichzelf zien, hè? Dat is ook belangrijk. Hij kan mezelf zien, al zit het gewoon eigenlijk. En dat vind ik alleen maar heel Nee, als je toneel speelt ergens anders, maar dat is toch een bepaald als artiest, dat heb ik zelf ook, bepaalde houding moest je geven. Dat is gewoon zo. Hè. Dat was dus steeds in de belangstelling en dan is het toch een beetje, geen toneelspelen dat niet, maar toch een rol was er vervuld als muzikant. Ja. Dat is gewoon zo. Maar hier kan er dan zichzelf zien en kan er alles laten vallen. Een vriend of vriendin, dat is fijn, dat wil iedereen. Even wachten. Wat is er zonder die vreugd? Mooi man. Zo emotioneel. Hij had een tijdje in de put gezeten, dat is een scheiding, een paar jaar geleden, 2 jaar geleden gehad. Nou, zo is zo. We hadden echt in een dipje, echt aan de grond. En ik kreeg hem er niet uit. Ja, de buurvrouwtje even, een leuk meidje. En die vond Frans ook leuk, van optreden en alles. En dan waren er bij mij hier op bezoek en zo gedaan. Maar ik zei, kom eens kijken naar de buurvrouw. En, leuke meid, zei ik. Zeg, ja, en die vindt hij ook leuk. Ja, en zo is het gekomen. Zo is het gekomen. Dat was dus het, ja. Dank je voor die bloemen. En zo is het gekomen dus. Even kijken, het poort open is. Oh ja, kijk, sleutel in, kijk. Ik ben er weg dadelijk, kijk. Te strak? Laat ze even naar boete, even. Goed, geef me papa kusje. Hardiga. Hoi, hoi. Ik ben begonnen als drummer. Heel lang hoor, hardig. Maar dat hadden die bands allemaal aan toen. En ja, de dag bij de 9 jaar, met Poppie Hoppie. Bij Opus vercoverden de Beatles. We hebben op grote popfestivals gespeeld in Châtelet en noem maar op, allemaal Pink. De voorloper van Pinkpop hebben we ook nog gespeeld. En bij Opus zien we gewisseld. De drummer van de Scherns, Jo Beers, die ging naar Opus. En ik ging van Opus naar de Scherns toe. Maar dat bracht niks op, want alles wordt maar geïnvesteerd in drumstellen en geluid en bus en noem maar op allemaal. En ik zat weer met voetballen en vond voetballen ook leuk. En ik denk, ik ga eens kijken voor werk, tot veel. En toen liep ik langs Kok Schelen. En ik heb er 37 jaar gewerkt. Ja, bij de keer moet wel heen zijn. Dat is toch weer iedereen, maar weer. Deze paard. Nee. Daar, Ezus, daar Willy, daar is achterin. En moet ik daar omrijden? Ja, rij je maar dadelijk geweest. Links. Ja. Alles goed, jongen? Ja, prima, hè. We zien elkaar. Alles geven dan. Ja. Ik ben nog altijd even nerveus. Of ik nu in een café of bij lui in een tuin moet optreden. Niet dat ik dingen, dan heb ik dadelijk weer zoveel geld. Dat interesseert me niet. Ik wil hebben dat leuk te amuseren. En dat probeer ik over te brengen. Ze schenkt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Want het doet op mijn leven. Een mooie keer en 2, 3 jaar. Want de zon in de maan. Ze schenkt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Want het doet op mijn leven. Dank u wel. Ik ben nooit over de rug van iemand populair willen worden. Nooit. Ik heb altijd te veel gewerkt om een beetje aanzien te krijgen. Boah. Dat is gemeen. Dag over hem streek. En pak je met het vast allemaal. Dag over. Altijd als Cecilia feest was, dan was ik altijd de klos. Ik moest altijd optreden. Ik moest me altijd verkleden, noem maar op. Ik was eigenlijk een beetje de clown van het gezelschap. En toen hadden we een paar keer een liedje gemaakt en zo. En dat sloeg nogal erg in. En de allereerste single wat we toen hebben we gemaakt voor die volleybalclub Sutherland. Die wat toen in de eredivisie volleybalde.
En daar kwam Sjogel Sjogel op dat singeltje. En zodoende is dat gekomen dat we met die groep opgemerkt wordt door Milestone. Die zaten voor een LP met die opnemen. Hier gaan we ons eigen herkenningsmelodie doen, de Nachtgraven Samba. En dan gaan we met het nou. De Nachtgraven zien weer zijn. Ze zingen. Ik had toen een platencontract bij Milestone, bij Beppie. En veel moesten naar Mallorca met de Limburg promotietrip. En toen wou ze een nieuw liedje hebben. En dan kwam ik dat in de Castellan tegen me gezegd in Gulpen. Ik heb het leuks. Zat hij de originele op van Jeng. Wir singen Jans so gern, doch heute fällt uns nichts ein. Let op, zit er. Moest eens kijken wie de lui daarop reageren. Maar ja, in het begin. We zitten hier aan tisch. Die reageerde geen hond. Maar toen dat kwam, en toen ging iedereen in de Polonaise. Hey Slauko, spiel uns eins! Ik zat in de auto en dacht, wat moet ik dan van maken? Hey Jozef, speel ons eens. Hey Jozef, speel ons eens. En toen was Schenkje Kraf, zaliger, Beppie Rapap. Die had geen zin meer. Dus 's nachts om 4 uur in mijn bed, die deed me maar bezig. Ik dacht, hey, ik dacht aan Schenk. Hey Schenk, oh de Schenk. Ik denk, dat is het. Een stimulans. Als ze de tekstjes analyseert, dan schaam ik eigenlijk dat ik dat liedje gemaakt heb. Echt. Ja, ik bedoel, ja, ik zing aan de gang. Veel zien nu toch weer. Wie in de boemeltrein. Wat denk je daar erop? Wie heb ik het tegen? En totdat de mensen dat een hit heeft kunnen maken. Weet u wie het langst in de hitparade heeft gestaan in Nederland dit jaar, in 1995? Niet Guus Meeuwis, niet BZN, niet Marco Borsato. Nee, helemaal niet. Onze volgende gasten stonden het langst in de hitparade dit jaar. Schenk aan de Ging, de Nachtgraven! Daar was ik natuurlijk trots op, een fruit zeggen voor een industrie, tot ik dat overkwam. En met de voorbij, als het gerealiseerd. Dat men in Maastricht de carnaval ook in juli kan vieren, blijkt uit het wereldrecord Polonaise van Frans Teunis en de Nachtgraven. Als je nu eerlijk moet zien, het was een geweldige team. Ik zou niets meer willen overdoen. Klinkt raar, maar dat is zo. Omdat ik iedere lanterenpaal langs de autobahn heb ik een naam gegeven. En het is echt voor het geld optreden. Hè? Het is een zoete doel, veel willen wij jou gewoon. Het is pensioen geweest, het wordt een prachtig feest. Negativiteit daarvan was dat ze dus door de week moest gaan optreden. En dat ze dan toch met 7 maanden of met 6 maanden onderweg moest gaan. Een chauffeur van de bus te rijden. En in het begin ging dat geweldig. Maar op een gegeven moment bleef de groetstruising onderaan. En toen heb ik gezegd, jongens, dit gaat niet meer. Dit is het einde. Dat is dan moeilijk voor me geweest. Dus dat is een heel zware periode in mijn leven. Voor te zeggen van, en hoe? Ik bedoel, dan heb ik echt met Beppie toen overlaag. En toen zei Beppie, hoor, ja, dan 2 dingen. Of dat jij zoet met, maar dan zit nu op een hoogtepunt van succes. Of tegen 2 jaar, dan doen we een showballet erbij. Zingen 7, springen 7, alles achterin. Het is gezellig onderweg.
Want ik zat bij een heel goed artiestenbureau. Die alle Duitse artiesten had. En die man had het heel erg goed voor. Maar het volk kost me niet meer bereiken. Vroeger reed bij de redders door mijn streken. Hé Franske, en vanavond weer aan de gang. En zei, ja jongen, bemoesten. En ja, ik moet vanavond naar Gouda. Of succes, zei jong. En toen kwam ik er langs. En diezelfde lui liepen ook door de goede staan. En die zaten dan tegen me. Dan hoorde ik die zeggen, ja, dat gaat hij. Dat is de lui vergeten. De verwaand. Hij toeg in de kop. Toen ben ik naar huis gelopen, jankend. Antwoordapparaat. Uit stopcontact getrokken, eerlijk gebeurd. Ik zweer het. In de tuin, de neergelegd en met de schouders erop gezet. Ik denk, bim, artiestenbureau, wegwezen. Ik ben nu aan de beurt. Hoi Pieter. Henny, paprika. Mijn pa was politieagent en mijn pap zei dat je moet een voorbeeldfunctie zien in de verlengde van een pap. Eenvoud zeer tenminste, vergeet dat niet. Frans Teunis gaat niet aan de gang als raadslid in Maastricht. De volkszanger werd woensdag met voorkeurstemmen gekozen op de lijst Stadsbelangen Maastricht, maar hij ziet af van zijn raadzetel. We hadden niet gedacht dat ik die voorkeurstemmen zou krijgen. Want dan kiezen mensen natuurlijk op Frans Teunis. Daar ben ik bijzonder trots op natuurlijk. Maar dan ligt het nog aan de persoon Frans Teunis. Of die, hoe moet ik zeggen, de capaciteit heeft om 2 mensen die al 8 jaar in de raad zitten, om die te vervangen. Zo'n 200 man trokken gisteravond door de binnenstad als signaal aan onruststokers om de stad vooral met rust te laten. We worden altijd afgeschilderd, de Bengals stonden hier allemaal. Die treien altijd voor die mannen op. Hey. Dat ben ik nu vanavond tegengekomen. Hé jongens, laat ik het zuren voor Maastricht! Voor wat is dat eigenlijk? Niet voor op de voorgrond te komen en zeggen, Frans heeft dat gedaan. Helemaal niet. Voor wat is dat dan? Ja, en toen heb ik geholpen om het te doen. Dan ben ik toch mensen, ja. Ik wil geen onze lieve Heer zien, bij wijze van spreken, of hoef niet. Ik doe dat gewoon. Omdat ik het zelf fijn vind om het te doen. Ja, schieven. Ja, Frans. Prima, heel goed, heel goed. Ja, hier. Hallo, hoi, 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 hoi. Voelt ze zich gelukkig als ze op het podium staat? Ja. Ik kan evenveel vergeten. De mindere periodes in het leven, die kan ik vergeten. Dames en heren, Frans Teunis is toch bij ons. En we willen hem toch even laten zien dat het wel goed, of althans beter met hem gaat. Ja. Ja, verzeggen niks verder. Ik heb dus een kleine ademvaart gehad. Een zijtak van de kransslagader zat toe. Ik ben nog heel erg bang, maar voor de rest is het wel. Ik ben blij dat ik hier ben vanmiddag. Toen heb ik altijd gedacht van ja, er zal wel iemand zien geweest die heeft gezegd, laat die nog maar een beetje gewoon open en gewoon. Maar dan ben ik ben er heel erg bang met geweest. De Maastrichtse zanger Frans Teunis is samen met honderden fans opgelicht door een Turkse reisorganisator. Ik ben goed kapot. En hoe? Ach, nu. Een man, zo goed te wafel heb ik altijd. Maar net zo goed met 280 mensen. Helemaal verslagen. Mensen bellen me op. Heb ik daar nu een jaar voor gewerkt? Wc is kapot. Tot het nu niet doorgaat. Van kunnen daar niks aan doen. Als ik kan zingen, dan vergeet ik dat allemaal. Snap je? Dan zet ik dan even met neer.
En dan kom ik terug thuis en dan denk je toch aan datgene. Ik heb 2 schatten van zoons, 2 schatten van schoendochters en 2 schatten van kleinkinderen. Maar toch, ik heb niet met mij eigenlijk. Ik ben mijn ouders alle 2 kwijt. Mijn broertjes, 3 jaar jonger, ook alle 2 kwijt. De ene, die had botkanker, Nico, die heeft me weggeschikt op vakantie. En die zei tegen me van, broer, ik heb ze de koffer al ingepakt. Dus ik kon die iets gaan vertellen, ik ga niet op vakantie. En toen zei hij, miet daarop, zeg je, als die terug is, dan ben ik er nog. En toen was ik 4 dagen in Turkije en had er euthanasie, want hij was zo ernstig krank, die jongen. En toen had hij tegen zijn vrouw gezegd, zeg maar tegen de lange, dat ben ik, dat er genoeg voor me gedaan heeft. En ik denk dat ik toen emotie heb gekregen. En tot ik niet erbij ben geweest, als laatste. En toen denk ik bij mijn eigen, ik kan nog geen plaats geven. Ik zoek hem nog iedere dag. Ze tegen. I don't speak. Huh? I don't speak. When you look to on the right side, look, so that one. Then she's laughing. Jullie, kaas! Little girl, of vrienden. Veel zin up here by no. Veel vriend pakken. Ken me. Nee, jongen, zo'n zijn. En ik werd aangekondigd, en wilt. Hij doet het nog wel. Hij doet het opnieuw. Hij zegt je wat ik heb, is de ding. Jongens, hou die goed, hè. Voorzichtig, hè. Pak de jas, geven Peggy. Dan meteen die dikke jas aan. Ja, want anders dan voor mij. Nou ja, het is u. Pech, zou het is u laten openstaan, of niet? Nog uno. En dan heb je weer geschaft. Hè? En dan heb je weer geschaft. Ja, dat wordt toch wel leuk, hè? Oh, lekker druk ook, hè? Ja. En je moest even vullen in mijn binnentassen, dat spuitje. Voor mijn keel en die tabletten. Dan pak ik het in een van die binnentassen dat jasje. Oh ja, kijk eens hier. Gaan we even nievelen. Ah, dat is wat zo. Dank u wel, Peggy. Dat zien wel dingen, hoe spiert van heb. Mijn kinderen die zagen altijd van ja pap, we hebben die altijd moeten delen met de anderen. En partners die echt ook goed voor me zijn geweest, die gewoon verdriet heb gedaan. Maar dat kwam ook deels weer door een optreden. Niet dat ik iemand was die verkeerde dingen deed en ze ging optreden, helemaal niet. Maar dan krijg je weer dat in een mensje wat ik zag tegen die, dat mijn kinderen tegen me zeggen, papa,
We moeten die delen met iedereen. We vinden het fijn dat jullie allemaal hier in Gennep aanwezig willen zien. Bij de uitreiking van de Gouden Narrenkap aan Frans Teunis. We zullen een selfie maken natuurlijk. Half dusje nog iets hebben gelopen. Zo nerveus ben ik. En hoe je het meest bang voor bent, is dat ik de emotie straks, als ik bij hem opnemen die auto Gouden Narrenkap en die dan niet meer zien. Dat stukje heb ik het niet mogelijk. Dus ik moet daar heel snel even heen liggen. Ja. Nu gaat het gebeuren. Kom maar uit me aan. Ja, nu gaat het bijna gebeuren. Dames en heren, nog een hartelijk welkom aan Frans Teunis en Tien Jansen. Dat besteed. De hoogste vastenavondsonderscheiding in Limburg heb ze nog niet. Het doet me dan ook een genoegen om dich als president van de 17 grootste en oudste stadsvastenavondsverenigingen van Limburg de orde en de versierselen behurend bij de Gouden Narrenkap uit te mogen reiken. Mot 62. Ja, ze past. Dankjewel. Het betekent heel veel voor mij om in de voetsporen te maken treden van onder andere Will Fashions, Pierre Knoops, Globetrotters, Jeff Diederen, Beppie Kraf, Thije Marij, Ger Frenke. Veel kleine en grote vastenavondsverenigingen hebben ervoor gezorgd dat ik als artiest heb maken groeien en staan door ik nu staan. En daar ben ik bijzonder groets op. Mijn wens ging in vervulling. De Gouden Narrenkap. Bedankt, vastenavond vierend Limburg. Goed geel en groen, de kleur van vastelavond. Goed geel en groen, is de kleur van carnaval. Goed geel en groen, zuster nu weer overal. Dankjewel. Wat een beetje de speech. Het was Schoen. Ja. Schoen en wie duurt. Goed. Ja. Dankjewel. Bedankt en ja. Je hebt een hele mooie speech gedaan. Ja, vond ik. Ik dacht, en ook dat je de anderen hebt geëerd die nu... Ja, dan verkeer je gewoon naar boven. En dan raak ik ook geëmotioneerd. Ja. Want uiteindelijk word ik fan van die mensen allemaal. Hè? Ja. Wat gaan we zeggen, Frans? Precies, ja, joh. Leef vriend van mij, tempels, kijk, ik heb ze nu. Maar ik moet vanavond komen. En we gaan een feestje vieren. We spreken er gewoon aan de gang. Kom, stap in die bus. Kom, we streven nog verder. Geweldig. Ik ben 77, dus zo al een 80 mag gebeuren. Gewoon lekker. Mijn eigen zien, Frans Teunis. En doen wat ik altijd heb gedaan. Dat is het enige wat ik nog wil. Dames en heren,